Lieve vrienden van Radio Vlaamse Ardennen, ik zit hier met onze producers, met een Diego. En we hebben net een nieuwe videoclip gemaakt met Planet One. Maar bon, voor Planet One ben ik nu niet hier. Ik wil jullie allemaal van harte bedanken voor de stemmen. Want blijkbaar heb ik terug de eerste plaats bereikt bij Radio Vlaamse Ardennen in de top. Dus ik vind dat super plezant en ik ben heel blij. En de Diego is ook blij, hè? Stemmen jullie terug, ja of nee? Stemmen. Hartelijk dank om te stemmen op het nummer ja of nee. En er komen binnenkort nog nieuwe nummers aan. Namens mezelf en namens mijn fantastische kameraad Diego de Mol, super kerel, ben ik jullie heel dankbaar. En ik hoop dat we nog lang mogen meedraaien. Tot ziens allemaal. Dag Diego. Dag. Salutjes zijn. Bye.